Liefdes komen, liefdes gaan, ook seizoenen gaan voorbij. Onze vriendschap blijft bestaan. Zien ze jou, dan zien ze mij. En omdat het dus platonisch is, blijven de lakens lekker fris. Wij zijn nooit bezig met de daad, je naait nog wel. Met regelmaat, Huh? met naad en draad. Oh. Ik ga het maken, mijn woorden beroerd. Ik schreeuw van de daken, mijn naam wordt genoemd. Theater is passie, Theater is trots.